Dan nog een bericht uit de zaal, want zaalvoetbalclub Gelco Hasselt speelt woensdag tegen de Thaise nationale voetsalploeg. Die wordt getraind door Vic Hermans, een oude bekende trouwens uit de Limburgse voedsel- en voetbalwereld. Alles heeft plaats in de Alverberg. Basket dan, want Limburg United speelde gisteren zijn eerste oefenwedstrijd op Laankerveld en Houthalen tegen Cuva Houthalen. Met een kleine galawedstrijd tegen tweede klasser Cuva Houthalen sluit Limburg United zijn eerste trainingsweek af. Een week vol fysiek labeur. This week we start to get after it, and it was a long week. We had a few guys that had to sit out tonight, but overall the guys have a great mentality. They're working really hard, and I'm pleased with how their mentality has been since we started. 4 van de 6 nieuwe Amerikaanse jongens komen in actie tegen Cuva. Vooral nummer 15 Devin Oliver en nummer 8 Barry Stewart spelen zich in de kijker. Ook de mentaliteit lijkt goed te zitten, al heeft de club daar wel specifiek op gelet tijdens de recrutering. All the guys that we got, I'm happy to say that they're good people that are working with the right mentality, with the right attitude, and we try to make it fun. We work hard, but we try to make fun for it. Het team is wel nog niet compleet. Limburg United is niet enkel Amerikaans getint, ook de Limburgse jongens krijgen een kans. Waaronder de 22-jarige Jonas Delalieu en de 19-jarige Hans van Wijn. Een talent van 2 meter en 6 centimeter groot. Het is professioneel natuurlijk, omdat we trainen nu met 6 Amerikanen, profs. En elke dag trainen. In Houthalen was dat gewoon 3 keer per week training. Dus het is toch een hele aanpassing om nu professioneel te werken. Extremely important, not only for us, I think for the whole project. Our project is going to be hopefully building up the basketball in this province, in Limburg. And those are our 2 right now best representatives. Limburg United wint simpel met 93-72 van Cuva Houthalen. Het echte seizoen begint pas op 3 oktober. Nu dinsdag vertrekt het team van Brian Lynch voor een trainingsstage in Knokke-Heist.